Vroeger, Bas, dachten we, het is een loterij. Hè? Je kunt er niks aan doen of je Alzheimer krijgt of niet. Het is toch niet helemaal waar. Je kunt er wel wat aan doen. Aan tafel Marleen Rijnsbergen en Sebastiaan Keuler. U onderzoekt, u bent psycholoog ook, en u onderzoekt ook de risico's en hoe we ons kunnen beschermen tegen Alzheimer. Als mevrouw van Rijnsbergen zich nou zou willen beschermen, wat moet zij dan doen of laten? Nou, er zijn een aantal oude bekenden die u kunt doen, waarvan we al weten, die zijn ook goed voor uw hart bijvoorbeeld. Moet u denken aan dingen zoals het vermijden van hoge bloeddruk, het vermijden van overgewicht, diabetes enzovoorts. Niet roken, hoop dat u dat niet doet. Rookt u? Nee. Niet drinken, is dat er ook een? Niet meer. Ja, voldoende lichamelijke beweging, gezond dieet. En alcohol, ja, daar is men nog niet zo helemaal over eens, maar het blijkt dat toch licht wat matig alcohol dat het wel beschermend. Ik las dat af en toe een glaasje wijn dat wel bevorderend werkt. Ja. In ieder geval preventief werkt. Ja, maar ik vond dat wel goed nieuws. Ja. Dat is zeker goed nieuws. Niet zozeer het glasje wijn op de bank 's avonds, maar liever met het eten, met het gezond eten. Dit zijn nog de dingen, meneer Keuler, waarvan wij toch, dat komt u niet onbekend voor. Nee. Maar er zijn ook factoren waar we niet zoveel van weten, hè? Ja, dat klopt. Er zijn specifieke factoren die goed zijn voor uw brein. En dat is bijvoorbeeld het vermijden van chronische stress of depressie. En ook het doen van mentaal stimulerende activiteiten. Dus een beetje in beweging blijven met het brein. In beweging blijven, ja. Niet alleen de sudokus doen, maar meer nieuwsgierig in het leven staan. Staat u dat een beetje? Ja, ik ben redelijk nieuwsgierig. Ja. Dus, en hoe zit het met die stress? Nou ja, dat is wel een risicopuntje, Daar denk ik. Daar moet wel wat aan gaan gebeuren. Ja, precies. Nou, daar hebben we wel een programma voor ontwikkeld om dat te bewerken. Want de Mijn Brain Coach, het project wat we gaan uitzetten aan de Universiteit Maastricht, dat gaat gewoon daarover. En hoe u zelf stappen kunt zetten om gezonde leefstijlkeuzes te maken. Ja. Dus daar zit ook in stress vermijden bijvoorbeeld. Ja. Nou ja, goed, dat project dat ken ik natuurlijk. Mooi project. We hebben ook als provincie gezegd van dat is zo'n mooi project, dat gaan we stimuleren. En ondersteunen. Dus daar hebben we ook een bijdrage aan geleverd. Hè? Ja, wij subsidiëren dat. En dat absoluut voor een groot bedrag ook. Ja, voor een redelijk groot bedrag. Ja, het zit rond de €130.000, toch? Ja, net iets eronder, maar afgerond boven 130.000. Waarom vindt u dat zo belangrijk, dat Mijn Brein Coach, dat project? Omdat je ziet dat het een maatschappelijk probleem is. Het is natuurlijk een heel schrijnend probleem voor betrokkenen. Voor de mensen die zelf Alzheimer hebben, die het overkomt. Maar ook voor de mensen daaromheen. Maar het is natuurlijk ook een maatschappelijk probleem. Want die mensen die komen ook in supermarkten. En hoe meer dat onder de aandacht komt, hoe beter dat het is. En hoe beter de voorlichting over dingen die je kunt doen. Stress vermijden. Hoe beter het is. Beter dat we dat kunnen voorkomen. Hebt u hem zelf gedaan? Want het is een programmaatje. Je kunt daar dus antwoorden invullen. Hebt u dat zelf ook gedaan al? Nee, ik heb het nog niet gedaan. Nee, dat is ook niet mogelijk, want het project wordt nu uitgerold. Dus we moeten de app nog ontwikkelen. We hebben wel goede ideeën hoe dat moet. We willen mensen gewoon kleine stapjes laten zetten om hun doelen te bereiken, want het is niet zo makkelijk. Goed, en om dat te bereiken zitten we hier natuurlijk ook vanavond, want het moet echt van de grond. Nou hebben wij van Frans Verheij, de medehoofd van het Alzheimer Centrum in Limburg, gehoord dat 1 op de 5 Limburgers met dementie te maken krijgt. Als ik nou eens bij u begin, hebt u er in uw familie mee te maken? Gehad, ja. Mijn oma heeft jarenlang Alzheimer gehad en dat is niet mis, moet ik zeggen. Ja. Je ziet iemand die volop in het leven stond. Mijn oma is heel oud geworden. Toen ze achter in de 90 was, fietste ze nog. Zie je langzaam verdwijnen, terwijl ze er nog wel is, fysiek. Ja. Maar je ziet langzaam dat mijn oma verdween. En ze is overleden toen ze 105 werd. Ja. En u heeft zelf ook nog in een verpleeghuis, heb ik begrepen, stage gelopen. Ja, ik heb een jaar stage gelopen. Ik ben muziektherapeut en in mijn studie heb ik een jaar stage gelopen met mensen met verworven hersenletsel, waaronder Alzheimer. En dan denk je dat je alles weet, dat het jezelf overkomt in je nabije omgeving, met mijn oma dus. En dan kom je erachter dat je eigenlijk nog niet de helft wist. Nee, we weten dat eigenlijk, heeft zo'n impact. Dat heeft een enorme impact. Hè? Wij weten eigenlijk ook nog maar heel weinig ervan. Zijn er dingen waarvan u zegt, meneer Keuler, dat zou ik bovenaan mijn lijstje zetten als dat nou eens ontdekt mocht worden? Nee, we zitten natuurlijk allemaal heel erg te wachten op het medicijntje wat er gaat komen. Maar ondertussen moeten we niet gewoon daarop wachten, maar we moeten actief aan de slag gaan. En bewuste leefstijlkeuzes te maken die uw hersengezondheid bevorderen. Ja, dat is eigenlijk het belangrijkste. Daar zitten we hier ook voor. Ook om onszelf een beetje te beschermen.